Welkom op dit fantastisch mooie dag. Hè? Het is zo'n schitterende lentedag. En ik dacht, een lenteprogramma is precies wat we nodig hebben vandaag. Dus dat is eigenlijk de planning voor vandaag. Alles wat met de lente te maken heeft, komt in deze programma die we vanmiddag gaan beleven. Dus voor veel mensen, sommige mensen hebben wel soms moeite met luisteren naar klassiek muziek. En soms denk ik wel, waarom is dit nu? Nou, natuurlijk is het wel zo muziek, als je dat eerst hoort, misschien ben je een jaar of 15, er is niemand hier denk ik van de jaren 15, maar ja, oké, dat laten we even buiten. Maar in ieder geval, als je jong bent, dan hoor je een stuk en het is allemaal wat we zeggen in Engels abracadabra. Je snapt niet precies waar het allemaal over gaat. En daar wil ik iets over vertellen, niet al te diep, gewoon een paar dingen in verband met het programma die we vandaag even gaan beluisteren. En het is wel, natuurlijk, een compositie wordt gemaakt uit iets. En daar heb je een aantal dingen voor nodig. En het is heel simpel, wat heb je daarvoor nodig? Nou, in ieder geval hebben we wel, in de classic muziek, hebben we akkoorden nodig. Heel simpel, een akkoord, dat is een C groot, maar dat hoeft u niet te weten, want dat doet het niet toe. Maar een akkoord gewoon, daar begint, of daar is een centraal iets van de compositie. Maar je hebt niet alleen één akkoord nodig, je hebt natuurlijk veel meer dan dat nodig. En je hebt groepen van akkoorden, dus zoiets bijvoorbeeld, die helpen de muziek eigenlijk op zijn draai te komen. Maar zelfs is dat niet genoeg. Met zoiets, dat zou heel vervelend gaan worden na die eerste paar minuten. Helaas kan ik dat niet demonstreren, want dat is niet zo belangrijk misschien. Maar hoe combineer je zoiets? Je hebt ook wel een toonladder. En de combinatie die we maken met die akkoorden, de toonladder, dat maakt dat de muziek ergens naartoe gaat. Bijvoorbeeld. Nu, eigenlijk beginnen we met een akkoord, net als ik zei, maar deze loopje maakt dat het begint iets te doen. Je zou kunnen voorstellen dat dat loopje ergens anders zou gaan. Dan zijn we heel ver, want dat is trouwens iets wat later in de compositie komt. Nu, goed. Een akkoord en toonladders die de beweging tussen de akkoorden mogelijk maken om een stuk te laten voortzetten. Echt. Wat heb je nog meer nodig? Want natuurlijk, je kunt niet alleen luisteren naar mooie akkoorden. Er is niets vervelend dan een ontzettend mooi stuk te horen die over en over dezelfde blijft vertellen. Dus je hebt af en toe wat heet een dissonant nodig. En natuurlijk, een dissonant kan allerlei vormen. De meest klassieke vorm van een dissonant is eigenlijk de septiem. Die klinkt zo. Dus als we bijvoorbeeld dan dit blijft onthouden. En dan heb je. Nu is het natuurlijk een heel simpel uitleg. Dat besef ik heel goed. Maar toch denk ik wel dat sommige mensen, als ze beginnen te luisteren, weten niet precies wat is de basis. Goed, dan heb je deze akkoorden en een loopje die ertussen zit, maar dan heb je nog iets meer nodig. Dus je stapelt al die dingen op. Om het allemaal een beetje bij elkaar te houden, heb je wat heet een vorm nodig. En daar komen we heel dichtbij wat we gaan nu vandaag spreken, want het vorm is natuurlijk een essentieel onderdeel van hoe je eigenlijk een stuk organisch samen laat hangen, dat het eigenlijk klinkt als een geheel. Dan kan je ermee werken, dan kan je dat ontwikkelen, je kunt het terughouden, je kunt er heel veel mee doen. En een stuk doet precies dat. In een stuk bijvoorbeeld van Beethoven, we hebben vorm is een centraal belangrijk element. En wat betekent het in het werk van Beethoven? Hij was iemand die heel erg bezig was met de volgende. Hij zei vaak in brieven, heeft hij geschreven, hij maakt zijn muziek uit wat hij noemde een principe van twee. Een dual principe noemde hij dat. En dat houdt in
dat hij zei dat alles wat ik maak is precies het tegenovergestelde ook mogelijk. Dus eigenlijk is het een filosofische vraagstuk. Want inderdaad, als je de een iets neerzet, ja, een heel logische mogelijk doorzetting van het geheel is het precies het omgekeerd te doen. En dat gebeurt vaak in de stukken die we spelen van werken van Beethoven, maar ook andere componisten van Brahms. En hoe gebeurt zoiets? Nou, het is niet dat een akkoord, bijvoorbeeld als het zo'n akkoord, dat het gewoon op zijn kop gezet moet worden. Want als je dit akkoord op zijn kop zet, dan krijg je dit. Precies hetzelfde. Dus eigenlijk moet je dan in feite deze mogelijkheden gaan gebruiken. Dus dat betekent verschillende trappen van een akkoord. Dit is de belangrijkste trap. En dan heb je de volgende trap. En de volgende trap. En dan de basis. Dus dat komt uit in wat we heten zoiets. En dit is ontzettend belangrijk, want hiermee wordt bijna alle stukken gevormd van Beethoven en van andere componisten, Mozart en Haydn. Je krijgt daarbij de vorm-idee, een principe van 2. Dat is de idee achter Beethoven en dat komt vaak voor in bijvoorbeeld de thema's die hij gebruikt. Bijvoorbeeld als hij de eerste thema creëert, geeft hij een bepaalde gevoel, een bepaalde sfeer en stemming. En dan doet hij een andere thema, een tweede thema, met een volstrekt andere gevoel. Misschien is die één thema wat lyrisch en de andere thema meer energetisch, meer energie zit erin, meer richtingsgevoel enzovoort. Dus je krijgt een enorm gevoel voor duaal soort dingen. Het principe van de omgekeerde.